Verdeel het haar in 4 plukken. Van de middelste 2 gaat de rechter over de linker. De linker pluk gaat erbij en die wordt 1 samen met de andere pluk. De rechter pluk die gaat er overheen naar de linker pluk. Ik heb nu 2 plukken in mijn handen en pak steeds een klein plukje van de ene kant, die gaat er overheen naar de binnenkant van de andere pluk. Ik blijf steeds met 2 plukken in mijn handen, pak steeds een klein plukje van de ene kant, eroverheen naar de andere kant. Voor een nonchalant effect haal ik van beneden naar boven voorzichtig wat plukjes los. Bedankt voor het kijken en veel plezier ermee!